Makelaar Hans Henkes van Ljouwert is een gelukkig man. Dit is de fietsenberging achter ons kantoor, die ook gebruikt wordt voor de stalling van de borden te koop, te huur. En sinds jaren hebben we weer heel veel te koopborden terug waar ze horen, in de berging. Zo goed gaat het? Zo goed gaat het op dit moment. Te koopborden zijn minder nodig dan in het verleden. Want er binnen in Friesland de laatste 3 maanden 250.000 meer verkocht als verleden hier in dezelfde periode. Nog net zo lang liens die een wenning soms wel langer als een ier te keep. Het gaat nog volle vlugger. Gemiddeld wordt het 100 dagen voordat een huis verkocht is. Die is al verkocht. Ja, inderdaad snel. Ja. Gebeurt op dit moment vaker. Ja, het spijt me. Ja. Makelaars maakt je oeren. De hypotheekrente is tiergeleeg. Keepers joggen de zinnen weskien. We hebben het op dit moment drukker dan voorafgaande jaren. We hebben sinds kort ook weer een collega-makelaar erbij om ons in de drukte te helpen. Had je dat verwachten dat het weer deze kant op ging zo? We zagen 2014, 2015 het eerste herstel. Dan hoop je wel dat het beter gaat, maar we zien met name dit jaar dat het vertrouwen van de consument er weer is en dat daardoor er ook meer verkocht wordt. Hadden we het verwacht? Nee. Zijn we er blij mee? Ja. Ook de prijzen in Friesland gingen omheeg, met haast 2%. Gemiddeld kost een huis in uw provincie €184.000. Van oerverhitting, liek als in het verliezen, is nog geen sprake. Waar ben je in Amsterdam? Waar ben je in Grains? Nee, ik geloof net. We moeten wel als verkopers wel goed te passen dat ze nog net denken van... Hé, wat een hele mooie, gezonde woningmarkt. Wij vregen maar weer de hoofdprijs. Want dan gaat het echt wel fout.